De première. Un dia novo, wan nu een dij of een nije dij. Nou, jou het maar een naam, maar dat is de vaststelling die we nou bepraten in de première. Pier 21 die zocht maar die Ipelofverstelling in de tuin van het Keramiekmuseum Prinsessenhof. Waarom op 150 jaar slavernij? Dat was maar een echte magische vaststelling. Mooi muziek, dans en zang. En dat gebeurt in Papiaments, Sranatongo. Als ik het Sranatongo, ja, volgens mij. Ja. En het Friesk vanzelfs. En om tafel praat ik met drie vrouwen die een hele belangrijke rol hebben in het stuk. Hiske Oosterwijk, voor het Frieske deel, hè? Ja, yes. Zeker. De praat ik een soort Fries. Julie Miguel, fijn dat je er bent. Ook voor de Friese deel. Ja, jij doet ook een paar stukjes Fries. En Lasmina Emerencia. Jij speelt Sideron, de bediende van Marijke Meu. Ja. En dat gaan we straks allemaal wel even uitleggen. Want het is echt een soort van historische vertelling ook over wat Friesland eigenlijk met slavernij had. Wat een hoop Friesen waarschijnlijk niet eens weten. Ook niet als je in het Keramiekmuseum bent dat iets was. Gaan we straks wel uitleggen. Maar hoe vind je het om hier te zijn? Ja, heel fijn en ook spannend. Ik ben benieuwd waar het gesprek heen gaat. Ja, hoezo? Waar ben je benieuwd naar? De vragen die je hebt. Wat voor vragen komen als eerste naar boven als je dit hoort? Nou, ik heb het gezien, het stuk. En ik heb daar natuurlijk over nagedacht. Want wat meteen opviel, dat is eigenlijk de scène waarmee het begint, is jullie zijn twee beveiligers, hè? Mm-hmm. En Wietske. Ja. Echte Friesin. Ja. En een vrouw met moet ik zeggen, Antilliaanse roots? Hoe omschrijven we dat? Ja, een vrouw die geboren is in Leeuwarden. En die uit Curaçao roots heeft. Ja. En dan komt die vraag. Waar kom je vandaan? En dan ontvlamt het meteen al. Hè? Ja, dat is een spannende vraag, hè? Ja, dat vind ik dus wel grappig. Wat is dat, wat doet dat met je, zo'n vraag? Ja, dat is eigenlijk een hele normale vraag, hè? Normaal. Dan zeg je van, nou, ik kom uit... ik ben geboren in Heerlen, bijvoorbeeld. Ik kom uit Heerlen. En dan zou die kunnen eindigen daar. Oh, ze komt uit Heerlen. Maar dan is het toch nog van, nee, waar kom je echt vandaan? Weet je wel? Dus het is nog niet geaccepteerd eigenlijk dat zwarte mensen toch ook de eerste waren zelfs in Nederland. Heb ik laatst begrepen, met wetenschappelijk onderzoek. En dat ze dan ook nog eens een keer eigenlijk al eeuwen in Nederland wonen. Maar dat het dan toch niet, zeg maar, nog normaal is dat je als Nederlander Mingil heet. Of dat je als Nederlander misschien ook een Afrikaanse achternaam kan hebben. Omdat we eigenlijk al eeuwen verbonden zijn, zeg maar. Dus dat is jammer. Daar wil je naartoe werken, hè? Dat normaal is. Hè? Dat je iedereen weet van... wij hebben alle evenveel recht op Nederland. En we vinden het allemaal een mooi land met al zijn diverse talen zoals Fries, Nederlands, Papiamento, Sranatongo. Ja, en dat is met deze voorstelling, hè? Daar kan je wel voelen van waarom dat is eigenlijk, dat we zo verbonden zijn met elkaar op dit moment. En dat wordt uitgelegd ook aan de hand van het slavernijverleden van Friesland, hè? Onder andere. Ja. Waarvan ik dan denk, hoe zat dat precies? Ja, wij allemaal. Ja, Hiske. En dan komt Peter Stuyvesant. even de duidelijkheid, Hiske. Ik heb maar de vrouwelijke al praat. Wij praten Wolfriesk. Ja. Dus sluiten ze net boeten, hè? Nee, taal. Dat was de afspraak. Ja, zeker. Dat vinden we juist goed. Dat is mooi. Dat is een nieuwe dag. Dat je gewoon elkaar kan respecteren in elkaars taal. Zonder dat je paranoia ernaast hoeft te zitten. Wij kunnen ook gewoon Papiaments praten als we willen. Snap je? Ja, als je even denkt van waar zijn ze, gewoon ingrijpen. Hè? Ja, oké. Maar wat wist Stoof van uw Frieske slavernij verliezen? Nou, net zo'n soort ijs. Want dan krijg je het net echt op squallen. Die inhoud. En ik hoor de naam Peter Stuyvesant vaag. Van sigaretten? Zo van, ik hoor de namen, maar meer wist ik er ijs net oer. En dan krijgt het te weten van, oh, dat weer net zo'n hele vriendelijke man. En wat er al je dien had. En dat ik denk, oké, wij hebben dus echt best wel een skiertnis hier in Friesland. Vertel eens, hoe wordt hij daar omschreven in het stuk? Hij ik hoop dat ik het goed is. Als ik het net volledig goed is, dan kan Julie mij corrigeren. Maar hij wie de eerste directeur van Curaçao. Ja. Die in 1643. Ja, helemaal goed. De eerste
tot slaafgemaakte naar Nederland bracht? Ja, naar Curaçao. Naar Curaçao, En dat was ja. toen onderdeel ook van Nederland. Maar ik heb dat dus ook geleerd met het stuk, hè, die exacte datums en wat hij precies gedaan heeft. Ik kon hem letterlijk ook van die school, die ook terugkomt in dat stuk op Curaçao, die naar hem vernoemd is. Ja, en New York, hè. Ik bedoel, ik ben nog in 2009 ben ik met de provincie als verslaggever mee geweest om te vieren dat New York Vieren ook echt. ja 400 jaar bestond. Ja. En dat Peter Stuyvesant dat heeft gedaan. Ja. Hè? En dat hij daar heel belangrijk bij was. En dus de provincie, Friesland, heeft hem ook heel groot gemaakt. Zeker. Ja. De geschiedenisboeken, die doen dat allemaal eigenlijk met mensen die eigenlijk hele bevolkingsgroepen hebben uitgemoord. Net zoals ze ook de Joden hebben uitgemoord. Hebben ze ook Indianen uitgemoord, Afrikanen uitgemoord. En alleen ja, van de kant van de dader is het natuurlijk een held. Want dat is makkelijker om alleen naar je winst te kijken. Ja. En is die winst, hè, want als we dan weer even met permissie weer naar Friesland terugtrekken. Peter Stuyvesant, ja, daar werd veel geld verdiend. En dan komen we uiteindelijk ook bij jouw rol. Hè? Dan gaan we naar het Koningshuis. Ja. Want hoe is die rol van Peter Stuyvesant naar het Koningshuis? Want jij speelt Cideron. Kan je uitleggen wat voor rol dat is? Ja, nou ja, Cideron was dus een tot slaafgemaakte sinds, nou ja, geboren, voor zover ik weet, op Curaçao. En toen die klein was, werd hij hier gebracht om voor de Nassau's te werken als bediender. En hij werd dus opgeleid om als bediender sinds kleins af aan. Dus veel meer van zijn eigen cultuur weet hij ook eigenlijk niet. En daar komt hij, nou ja, eigenlijk in dit stuk komt dit tot leven. En dat is ook het mooie kunst van spel en theater. Dat je dat toch wel een mooie nieuwe dag en een mooie, hoe zeg je? Het kan omdraaien naar, hey, hoe zal dit zijn in die tijd? Stel dat hij wel mocht zijn wie hij was of van waar hij komt en dat mag uiten op zijn eigen manier. En nou ja, dat zie je dan in dit stuk heel mooi terugkomen. Wat dat van binnen borrelt en wat er eigenlijk met hem, in wat voor persoon hij is dus getransformeerd. Want dat moeten we misschien nog iets uitleggen. Ja. Het gebeurde best wel vaak dat er uit Afrika bij een stam dan kinderen weg werden gehaald. En die werden hier dan als bediende ingezet. Want dat was dan een soort van exotisch of bijzonder. Kan je dat zo zeggen? Ik denk Ja, het wel. Of een soort exotisch. van status voor je, hè? Dat als je als koningin of prinses dan zo'n bediende had? Ja. Ja, kijk, in de geschiedenisboeken wordt je ook alleen maar geleerd van, hey, dat was, ze werden dan gebracht voor een bepaalde, door hun macht en ook een bepaalde gezag. Van, hey, wij hebben toen in die tijd dan een neger of een negerin in huis die dan alles voor ons doet. Tegenwoordig gebruiken we dat woord ook niet meer, omdat het ook best een lading heeft wat de witte mens erop, het is bedacht allemaal natuurlijk. Mm-hmm. En dat was ook niet de fijnste en de respectvolle manier om met mensen om te gaan. En dat is even terug dan. Ja, dat werd dus als zo van een gezag van, ja, kijk nou, dit is dan wie we hebben in huis. Ja. En we zorgen er echt goed voor, hè? Dat blijkt ook uit het stuk. We moesten kijken, toch mooie kleren. Dat is toch heel goed gedaan. Wat voel jij daarbij? Wat is daar de bedoeling van om het zo uit te leggen, denk je? Nou, ik denk dat het de bedoeling is om gewoon een beeld te geven van hoe dat ging en hoe dat op dat moment ingericht was. Kijk, de mens is natuurlijk eigenlijk hetzelfde. Komen we eigenlijk uit Afrika. En daarna zijn we de een meer naar de zon getrokken, de ander meer naar de kou getrokken, waardoor je donkerder en lichter bent geworden. Maar op een gegeven moment is er een racistisch systeem bedacht eigenlijk. Omdat er zijn eigenlijk veel meer bruine mensen op deze wereld dan witte mensen. En toen dachten ze van we moeten dat gevaar gaan inperken. En dat systematisch eigenlijk onderdrukken door een systeem te ontwerpen met echt een administratie. Dus het is niet zomaar gebeurd. Het is echt met een administratie. En hebben we het nu over echt 400 jaar geleden? Of wil je het nu nog steeds naar deze tijd trekken? Het duurde tot 1873.
Dus dat is eigenlijk 1,5 eeuw geleden. En het duurde iets van 4 eeuwen. Nou, bijvoorbeeld de Tweede Wereldoorlog, die duurde 5 jaar. En nu is het zeg maar 10 keer voorbij. En het heeft nog steeds heel veel impact op hoe wij nu denken, hoe de wereld ook eruit ziet. Palestina, Israël. Het heeft heel veel effect wat er gebeurd is na de Tweede Wereldoorlog. En we zijn nu al 10 keer eroverheen. En slavernij, dat duurde iets van 3-4 eeuwen. En we zijn eigenlijk maar 1,5 eeuw eroverheen. Dus we zijn nog niet eens 1 keer eroverheen. Nee. Dus ik denk dat iedereen niet voor niks naar de psycholoog gaat om even in de geschiedenis te duiken van hun eigen leven, om te kijken hoe ze naar de toekomst, zeg maar, gaan. Je eigen systeem opzoeken. Juist. En dat zouden we hier ook moeten doen. Dus. Dat is eigenlijk, ik denk dat dat heel erg belangrijk is. En dat we niet paniekerig doen over als je een racistische gedachte hebt of als je een racistische actie hebt uitgevoerd, dat je daadwerkelijk kan zeggen van hé, ik heb met aannames gehandeld. Ik heb die actie gezet, dat je dat gewoon durft te benoemen. Ja. In plaats van op die stempel te gaan zitten van nee, ik ben geen racist hoor. Nee, precies. Want iedereen is beïnvloed naar elkaar toe. Want dat vind ik wel een mooie vraag van Dijek, Hiske. Dat is nou in deze productie. Ja. En soms viel het dan wel eens dat je denkt, oh, wat kan ik eigenlijk nog wel of net zeggen? Maar de beste bedoeling, hè? Maar dat het soms net goed oerkomt of zo, omdat wij dat net weten? Of... Ja, nou ja, helemaal in het begin natuurlijk, hoe wij moeten, ik en Julie. Dus stelde ik inderdaad vanuit puur het interesse een bepaalde vraag. Maar die kwam krekt even oors oor. Dus dan zit er een bepaalde spanning. En dat is inderdaad wel even bij die zelfs nageest van dan moet ik er misschien even om denken voor in de toekomst. Maar dan stelde dus net de vraag van komst wij. Nee, dat vreeg ik net. Nee, dus het wie meer. Nou, dan krijg je die spanning, een Leeds Beach. Maar we hebben het uiteindelijk er oerhand. En dan komt er iets van, oké, dat bedoelt helemaal net dit. En dat bedoelt net helemaal dat. Nee. En dan is het wel weer goed. En noten we wat verder in het proces zitten, voel ik me wel wat vrijer. Omdat ik weet van, ik al zees ik vaak iets wat misschien krijgt een van een stukje spanning zwaargert. Dan kunnen we het er hebben. Ja. Op een hele menselijke manier. En dan komt het wel weer goed. Want dat wil je ook niet, hè? Dat mensen niks meer durven te zeggen omdat ze op ijsschalen lopen. Hè? Nee, maar daar heb ik het over. Dus daarom zeg ik van, je moet jezelf toestemming geven om gewoon tegen jezelf te zeggen, ja, ik heb een racistische gedachte of ik heb een racistisch dit. En ik denk dat hoe vaak je met elkaar omgaat, hoe minder je op eierschalen gaat lopen. Ja. Omdat dan ben je gewend met je zwarte vrienden van, dit, dat, weet je wel. En andersom ook. En ik zelf, zeg maar, sowieso, dit is best wel nieuw om zulke stukken, zeg maar, op te zetten. En dat, ik doe dat ook met een ander stuk bijvoorbeeld. En dan het heeft ook over zwart-wit relatie te maken. En dan kom je die ongemakkelijkheden zeker tegen van beide kanten. Maar je weet waarom je het doet. Weet je bent eigenlijk een afspiegeling van de maatschappij. Ja. En dat is het eigenlijk. Nou, bijvoorbeeld best wel heftige slavenscènes wat we hebben. Zat ik op de wc en toen dacht ik, nee, ik moet nu naar binnen gaan in die repetitieruimte. En tegen Hiske zeggen van, ja, je moet me nu echt als een dier even gaan behandelen. Ja, want anders gaat het niet lukken. Nee, dat is op een gegeven moment een Friese. Het gaat niet vanzelf uit je komen, natuurlijk. Hè, dat je zo neerkijkt op iemand. Maar ik zeg, je moet nu mij echt als een aap, echt als een dier gaan zien. Want anders gaan we nooit naar dat level komen van toen. God, weet je wel? Kist er dat? Nou, ik vind dat zwier. Ik vind dat, is echt. Ja. Dat is echt. Want dan is op een gegeven moment een vrouw op een plantage in Curaçao volgens mij. Ja. En de heeft de mooiste beach van Curaçao. Ja. Iedereen gaat er nu op vakantie. Luister goed. Ja, daar gaat het over. Ja, de valt. Ja, ik ook. Ga zelf ook op vakantie. Ja, maar nee. En zij, die dame die het heimwee naar Friesland, die zit daar op die plantage en haar man die is er net voor haar. Dus zij zit ook in die verhouding. En die man die had mij haar hield, die plantage. En hij schudde naar erom, maar wil mijn oren fraaien. En dus zij zit heel erg in een soort frustratie. Dat zit heel diep. En heimwee naar thuis. En gewoon makkelijk. En zij zit echt wel dat het alleen net klopt. Maar ja, zij jet het. Dus dit is de weerhiet. En daar haar weer zo'n. Dit is schijnvertoning. Maar dat staat diep borrelt. En dat als dan haar
slaaf iets verkeerd doet, ja, die krijgt natuurlijk de volle laag. Ja, de tot slaaf Maar ja, gemaakt. Ja, dat Ja. is heftig. Ja. hè? Ja, geeft niet hoor. Ja. Ja. Oh, dat is Is ook iets nieuws, hè? is ook iets tot slaaf Ja, Ik zeg gemaakt. dat Ja. ook altijd. Ik zei ook altijd slaaf. Ja, ja. En laatst was er iemand ook bij onze repetitie en die ging ons weer erop wijzen. Toen dacht ik, oh ja, dan moet ik ook even... Tot slaaf gemaakt. Want het is niet dat ja. diegene slaaf was. Want ze hadden hele imperiums eigenlijk voor de tijd van de slavernij. Waar het koningen en koninginnen vanuit Afrika... die natuurlijk eigenlijk het goud hebben en de diamanten. En dat is niet voor niks omgezet naar geld. Ja. En dus wat ik wil zeggen is dat het dus belangrijk is... om twee kanten van een geschiedenis te bespreken. Hè? Als je ook bijvoorbeeld een verkrachtingszaak hebt... als de verkrachter gaat vertellen hoe het ging die avond... ja, er zat een rok bij... Ze had me een lach gegeven. Ik dacht dat ze wel wou. En de andere kant denkt van... wow, je hebt me gewoon aangerand. Weet je wel? Dus dat is heel belangrijk om twee kanten van het verhaal te vertellen. Ook met geschiedenis. Als je samen wil doorleven. Ja. En het is helemaal niet van... jij hebt dit gedaan, jij hebt dat gedaan. Nee, dat gaat er niet over. Nee, want dat gevoel krijg je ook als het klaar is. En ik was met mijn vrouw en die zei... ja, ik voelde eigenlijk veel meer de bevrijding van de vrouw... in plaats van dat ik het slavernijverleden voelde. Veel meer een andere bevrijding. Gaat het daar ook over? Dat je... Bevrijding van de vrouw? Nou ja, dat je jezelf bevrijdt van... Ja, van iets waar je dan heel lang dus niet hebt kunnen voelen. Of zelfs, weet je, erover kunnen nadenken. En ik denk ook als ik terugga naar mijn eigen, weet je, toen ik jong was en mijn eigen eiland Aruba. Daar is er ook een bepaalde grote taboe. Ik denk wel bijna net zoals hier in Friesland, ook met taal, dat mensen gewoon niet over hebben, maar ook heel snel dan nog steeds over bijvoorbeeld het woord blank gebruiken. Mm-hmm. Weet je, het is wit. Blank bestaat niet. Je hebt niet een blank huid, je hebt een wit huid. Misschien of dat iets rooieriger is of gelig, dan benoem je dat. En ook als het gaat om bijvoorbeeld... nee, er waren geen tot slaaf gemaakte hier op Aruba. Dat is ook een bepaalde onderdrukte gedachte die er nog ligt... daar nu anno 2023... die ook best veel vragen naar voren brengt. En in mijn rol als Cideron, dat zo voel ik me ook. En ja, ik herken dat ook gewoon in mijn tenen bijna. Gewoon dat ook in mij leeft van... hé, er zit ook in mij een bepaalde schuil waar ik eigenlijk niet zo goed weet waar die vandaan komt. En ik probeer me het wel te uiten op een bepaalde manier, maar dat moet ik dus zelf gaan uitzoeken. Want in de geschiedenisboeken op school was dat niet te zoeken of te lezen. Nee. En bij Cideron was het ook hetzelfde. Kijk, wij kunnen dus niet teruggaan in de tijd om te kijken wat er allemaal speelde in deze persoons hoofd. Maar waarschijnlijk heel veel wel. Want hoezo ben je in een zo mooie positie, mooi aangekleed. Je hebt, je wordt heel goed voor gezorgd. Maar als je kijkt naar je eigen kleur en misschien wel maniertjes die je zou hebben in vergelijking met wat er tegenover je staat, een wit persoon, is heel anders. En ook manier van denken moet je constant aanpassen. En tegenwoordig nog steeds. Ja. Dus ja. Sorry, want ik wil je niet onderbreken, maar ik wil ook heel graag nog even wat laten horen van jullie. Want het is niet alleen maar dit zware verhaal. Er is ook heel veel humor. Hè, er is heel veel te lachen. Er is heel veel mooie dans. Geweldige muziek. En jullie zang. En daar zou ik eigenlijk dit interview mee willen afsluiten. Dat jullie nog een stuk zingen. Want Nije Dij kennen wij van de kast. Mm-hmm. En daar hebben jullie dus die 3 versies op. Jij zingt niet mee, hè? Zelf? Nee. Dus ik dans mee. En Hiske, die sluiten hierbij dan ek op een uur aan. Ik vond het wel leuk dat jij zei dat jij zeg maar sinds tijden een toneelstuk hebt gezien waar je iets bij voelt. Ja, ik voelde er heel veel bij. Het was echt en dat prachtig. vond ik wel gewoon, dat is denk ik het mooiste. Dat er gewoon een menselijk gevoel open wordt gesteld. Ja, daar gaat het om. Zonder al die zwaarte, want dat was het. Maar je moet ook niet bang zijn voor de zwaarte. Nee, maar het was er en het was daarna weer heel licht. Ja. En dan denk je, zo kan ik het hebben. Oké. En dat is mooi. Vond ik mooi. Oké, dat is heel mooi. Ja, zeker, want dat is de bedoeling, ja. Want Ga je uiteindelijk doen we het allemaal samen. Ja, zeker. Dank jullie wel in ieder geval. Yes. En veel succes met de voorstellingen. Die zijn allemaal, binnen al nog te bezien. Pier 21
de kaartjes bij Oerol te vinden. Un dia novo, one new day, een nieuwe dag, een nieuwe dag. Jullie mogen zingen. Wil jullie... Oh, sorry. Nami bomang, bu coração, risco bo amor pra mim. Hier is mijn hand, hier is mijn het, jou mijn besteen ondij. Vida tava tascur, isuku, un dia no, vai llegar. Un dia no llegar. Dankjewel. Alsjeblieft, dank jullie. Dit weer op een uur. Heerlijk.